ballonnen zijn, dan denk ik feestje. Als we nou zorgen dat we sneller lopen als die dames, dan moet het lukken. Dames, goedemiddag. Goedemiddag. Als ik ballonnen zie, dan denk ik feestje. Ja, we hebben een heel groot feest vandaag. Vertel, wat valt er te vieren? We hebben vandaag de intocht vanavond vanaf 6:30 van de 65e Vierdaagse in Ottersum. Dat is reden voor een feestje. Ja, zeker weten. Ja. Ja. En Wij zijn van de organisatie van de Avondvierdaagse Ottersum. En wij zijn dinsdag begonnen met ruim 1000 wandelaars. En we verwachten heel wat mensen hier. Die komen straks vanuit de Boterweg en dan gaan ze hier hun intocht beginnen. En dan, 1000 man. Ruim 1000 wandelaars hebben we. Ja. En jullie organiseren dat omdat jullie geen zin hebben om mee te wandelen? Nee, dan moet iemand organiseren, anders heb je geen avondvierdaagse. Maar zelf alles gelopen? Ja, toen ik klein was. Oh, kijk. Ik heb alle medailles. Ja, dus, alle medailles? Ja, gewoon toen vroeger begonnen als klein kind. Ja. Oh. Dus als je in Ottersum woont of in de gemeente Gennep, dan loop je gewoon mee met de avondvierdaagse. Okay. 4 hele gezellige dagen. Dus als ze u een lintje zouden willen geven, nee, dan hoeft dat niet, want u, nee. u heeft al die medailles al. Nee, we hebben al iemand die een lintje heeft gekregen. Binnen de organisatie? Ja, zeker. Ja? Ja. Wie is dat? Frank Bindels. Oké. Ja. En die doet dat al? Nou, vanaf jongs af aan, ik durf de jaren niet meer te zeggen. Nee. Ook een echte Dotersumse? Nee, ik woon sinds 4 jaar in Ottersum. Oké. Ja. En daarvoor? Rijkenvoort. Hey, over de grens gegaan. Ja, zeker. Ja. Waarom? Ja, hier is prachtig. Ja, ik moet zeggen, het is een heel leuk dorpje. Ja. Leuke mensen, gezellig. Hebben ze nog een café of is dat niet meer? Jazeker, bij Koos. Bij Koos. Ja, Daar hebben we iedere avond gezeten met de vrijwilligers om even te evalueren en even lekker na te borrelen. En vanavond hebben we dus de intocht. Vanaf 6:30 verwachten we de eerste wandelaars. Tot 9:30 mogen ze binnenkomen. En uiteindelijk hebben we dus daar, en daar wordt heel hard gewerkt, dus ik zou nog even met de auto doorrijden. Bij het plein van de Heldero. Daar zijn dus dit weekend de pleinfeesten en wij hebben met onze wandelaars en onze gasten die hier de wandelaars ontvangen, trappen wij zeg maar het weekend af met een feest op het Jozefplein bij de Heldero. En dat wordt georganiseerd door gangmakers-event. En die zijn nu op dit moment nog even druk bezig met het podium en de puntjes op de i te zetten. Dus ik zou misschien ook daar een gokje wagen om even misschien doen we dat ook wel. Ja, je moet je alleen even door de stoplichten. Ja. Want het is even wat oponthoud hier in Ottersum. Maar ze zijn hard aan het werken. Is dat handig dat ze nu net aan de weg aan het werken zijn? Ze zijn heel hard aan het werken om het zo meteen klaar te hebben. Ja, we willen graag de hekken weg hebben. Oh, en dat gaat misschien lukken? Dat ze klaar zijn voordat de eerste wandelaars binnenkomen? Ja, is ons wel toegezegd vanuit de gemeente. Dus, ja. Was dat nou jouw manier om een beetje meteen lekker te integreren in het dorp? Door bij de organisatie te gaan? Nee. Nou, ik werd gevraagd. Maar ik vind dit wel heel erg leuk om te doen. Ja? Ja. Maar inderdaad, je komt er meteen in. Oké. Ja. Wat voor Dus dorp? mijn tweede jaar namelijk nu. Ja. Oké. En kom je er een beetje makkelijk tussen in Ottersum? Ja. Toch wel? Ja, vind ik wel. Ja. Oké. En hallo. Je bent met je partner hier naartoe gekomen? Ja. En dat hij of zij denkt daar net zo over? Ja. Is iets minder betrokken in Ottersum, maar... Je trok even zo even nadenken, wat zou ik eens zeggen? Nee, maar... Het is ook fijn als je iemand thuis hebt die iets minder actief is, want die kan natuurlijk lekker het eten verzorgen en dan kan het thuis ook allemaal doorgaan. Oké. Toch? En jij weet dat dat zo is bij hun? Nou, ik weet dat het bij mij zo was. Ja. En kan hij koken? Hij kan koken. Oké. Ja. En de volgende vraag, jij zet hem voor, dan kom ik hem in. Doet hij dat ook wel eens? Soms. Oké. Ja. Maar hij heeft vast andere talenten. Zeker. Ja. Zeker. Noem er eens één.
Dat is lief. Kijk. Say no more. Ja. Say no more. Hey, en hoe lang doe jij dit al? Ik ben in 2013 erin gestapt. Oké. Ja. Dus, Ook gevraagd? Ook gevraagd, ja. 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 En je zei net, Ja. met een brede grijns. Hoezo? Nou, Ja. als er iemand thuis is die daar het een en ander voor zijn rekening neemt, dan heb jij meer tijd om je in het gemeenschappelijke te storten, in het verenigingsleven. Doe je nog meer dan alleen maar organisatie avondvierdaagse? Op dit moment wel, ja. Oké. Ja. Ik vind het gewoon meer als genoeg op dit moment. Ja. Oké. Ja, maar ik heb genoeg gedaan in het verleden. Dus buurtvereniging, op school helpen en ja. Maar hier krijg je gewoon voldoening van. Als er straks zometeen al die wandelaars over de finish komen, dan is het gewoon een kick en dan is iedereen blij. En zeker met dat mooie weer, ja, we hebben gewoon een prachtweek achter de rug. Dat is gewoon super. Dat geeft je gewoon een kick om dat samen met z'n allen te doen. Nee, we hebben een paar 30-plus dagen of omstreeks de 30 graden achter de rug. Zijn er Ja. nog mensen uitgevallen? Nee, wel wat meer blaren volgens mij bij de EHBO. uitzending Die hebben het wel wat drukker gehad dit jaar. Maar nee, het is allemaal supergoed verlopen. Dus het is echt, dit is straks de Via Gladiola Ja, maar van Ottersum. Precies. Ja. Ja. Ja, ja. Maar dan geen gladiolen, maar ballonnen. En een mooie welverdiende medaille. Ja. 1000 medailles. Ja. Waar betalen jullie alles van? Ja goed, ze betalen natuurlijk een kleine bijdrage voor een wandelkaart. En we hebben natuurlijk ook wat mogelijkheden door wat sponsoring. Dus daar komen wij aardig mee uit. Oké. Ja. En Ja. wat is formeel jouw functie binnen de organisatie, behalve ballonnen ophangen? Ik bestel de medailles, ik doe de bedankjes, een beetje het rijlen, zeilen en ik hou mij gedurende de week mee bezig met de snuffelroute. Dat zijn de kleine kindjes tot 4 jaar. Maar dat zijn Ik ben journalist, dus ik hou van snuffelen. Wat is de snuffelroute? De snuffelroutes zijn onze potentiële wandelaars en die lopen 2,5 en die hebben nou 3 dagen naar een speeltuintje gelopen. Iedere dag een andere route en die volgen de kabouterborden. En dan komen ze in het speeltuintje en we hebben poppenkast gisteren gehad. Of gisteren hadden we de schaapjes in de speeltuin en eergisteren de poppenkast. En vandaag krijgen ze een klein presentje op de rustplaats en dan komen ze uiteindelijk, sluiten ze ook aan bij het défilé. En vanaf welke leeftijd mag je dan meedoen aan de echte avondvierdaagse? Ja, meestal zie je dat tot 4 jaar dat ze met de snuffelroute meegaan. En als ze maar eenmaal die 5 kunnen halen, dan lopen ze met de 5 mee. Oké, dus het is 4 keer 5 kilometer? Ja. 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 Oké. Maar het is niet alleen voor de kinderen. Het is ook bedoeld, we hebben sinds 2 jaar ook 20 kilometer. En we zien in ieder geval ieder jaar groeien dat er steeds meer volwassenen meelopen. Want we waren jeugdvierdaagse, we zijn nu avondvierdaagse. En het gaat met name om dat er ook steeds meer volwassenen mee gaan lopen. Want eerst stopte het bij groep 8 en dat vonden we jammer. Ja. En die 20 hebben we in het leven geroepen ook als een soort oefening voor de Nijmeegse Vierdaagse. Ja. Dus, en dat groeit ieder jaar met het aantal deelnemers. Dus daar zijn we heel blij mee. Dus jullie zijn niet alleen een mooie opstap voor de allerkleinsten richting jullie eigen avondvierdaagse. Maar Jullie zijn ook een opstapje richting, De Nijmeegse Ja, Vierdaagse. want hoeveel tijd zit daartussen? Wanneer startte die? In de week van 8, 19 juli, rond die koers. Oh, dat is perfect. Ja. En die komen ook, de 50 kilometer komt straks hier ook door deze Via Gladiola hè? In Ottersum. Maar dan denk ik dat je dan de ballonnen weer een keer opnieuw moet opblazen, of niet? Ja, maar dat mogen ze dan zelf doen. En wat is jouw portefeuille? Nou, ik hou me voornamelijk nu met de Vierdaagse bezig met controleurs. Dus die is al aansturen, de vrijwilligers. En ja, tijdens de voorbereiding met de Vierdaagse zijn eigenlijk ook allemaal verschillende taken die je dan op je neemt. Ja, Eigenlijk ben je altijd ook wel een beetje manus van alles. juist. Ja. Ja, Ja, wij vliegende kiep. Wij starten Ja. al in september 1 keer in de maand met vergaderen en evalueren. En dan gaan we weer, pakken we het weer op na Ja. de grote vakantie. Oké. Ja. En dat vergaderen is altijd wel gezellig, hè? Dat is heel gezellig. Ja. Eerst een Drankje serieus erbij. gedeelte en dan komt het Juist, chipje en ja. het biertje op tafel. Oké. Dat hoort er toch bij, hè? Ja, en dat serieuze gedeelte, dat jas wordt er lekker creatief en gestructureerd doorheen. Weet je wat het belangrijkste is? Nou? Dat als je iets vrijwillig doet, dat je ook plezier hebt in hetgeen wat je doet. En dat geldt ook voor alle vrijwilligers die ons deze week helpen. Je moet plezier hebben in hetgeen wat je doet. Dat is gewoon het allerbelangrijkste. Ja. En daar gaat het om.
En we hebben gewoon een hele leuke team bij elkaar. En ja, toch? Ja, zeker. Ja. Hebben jullie nog mensen nodig? Altijd. Ja? Ja, niet in de commissie. Maar wel voor vrijwilligers ieder jaar. Ja. Kijk. Ja, En waar moeten ze zich dan melden? gewoon bij ons op de website. Oké. Ja, De website van? avond Vierdaagse Ottersum. Oké. .nl. Aan elkaar. Allemaal aan elkaar. Ja. En dan een 4 en een 4, het cijfer. Ja. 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 Nee, goed dat je dat zegt, want Ja. als er mensen zitten te kijken die denken van, oh, Ja. lijkt me wel leuk. Ja, iedereen vanaf 14 jaar of vanaf de tweede klas middelbare school, die mogen zich aanmelden voor volgend jaar. Die zijn allemaal welkom. Nou, bij Ja, deze. ja, dankjewel. Veel succes straks. Ja. Ja, dankjewel. Gaat zeker goed komen. 1000 medailles.